Tondersteden is in feite alles ontstond achter een tafel waar je zonder betrokkenheid met de mensen. Toen destijds waren er 13, 14 boeren die wilden zo aan de kant varen. In het gebied bij de kustlijn, die 460 hectare. Tot op heden is in heel Gasteland niet één boer onvrijwillig ophouden. En dat is het belangrijkste wat wij bereikt hebben. Dat het op vrijwillige basis van nou onderen gaat. En in dat opzicht zou het hartstikke jammer zijn als het nou ophouden zou. In jongetje 95 lag het al een keer heel gevoelig en werden er een soort protesten. Jaren later leek het experiment toch succesvol te verrinnen. Doel van het project is landbouwgroen om te vormen naar natuur. Een grutpad is al uitvierd, liek als je bij Harig. De Brege, dat is de verbinding van een ruiterpadennetwerk van 34 kilometer, er is 10 kilometer nabij komt. En de het dus Bosk en Rijden mooi werkt, de manege het er mooi werkt. Maar de gemeente, de provincie, Natuurmonumenten, Staatsbos en Frieske. Er is nog een paar miljoen euro nodig om het hele project aan te krijgen. Maar toch de bezuinigings op natuur zit dat al een jaar fijn. Het zou inhouden zijn dat mensen die totaal weer een pakket hebben. Maar botanisch beheer, dat ze uiteindelijk de ploegen die zetten moeten om hun economisch belang weer veilig te stellen. Nou, ik denk niet dat dat de bedoeling is om totaal weer subsidie te gaan en dan de ploegen weer inzetten te moeten om weer vervoer nou aan te beginnen. Als dat zo is, dan gooien we helemaal het heel door het balken. Je weet niet wij een tab binnen en wij willen niet alleen voor u als vereniging zijn, maar vooral voor de mensen die het wat willen wij duidelijkheid hebben van het kan wel of het kan niet.